Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal, weer een speciale aflevering vanwege het bezoek van prinses Beatrix aan Curaçao. Het bezoek vanochtend serie Otra Banda en dan vooral de buurtuinen. Dat is een bijzonder project die ook zijn genomineerd voor de appeltjes van Oranje. En de prinses, ik kom nu een kijkje nemen naar deze buurtuin hier in serie Otra Banda. Ze spreekt met vrijwilligers, ze heeft zelf ook mee helpen planten. En zoals elke keer, veel aandacht van de pers. Veel Nederlandse pers is er ook voor het bezoek van de prinses. Er zijn buurtbewoners die komen kijken. Maar vooral is het belangrijk dat zij dit bijzondere project in de wijk mensen samen gewassen laten verbouwen, planten, fruit, groenten. Dat is heel belangrijk. En de koningin, ik zeg weer koningin, het is natuurlijk prinses, die heeft daar heel veel aandacht voor. Dit is het begin van haar bezoek hier vandaag op woensdag. Er zijn meer zaken, maar we blijven het voor u volgen. We zijn nog steeds in Otra Banda. De koningin, de prinses, is nog steeds bezig hier bij de buurtuinen. Het idee voor de buurtuinen ontstond tijdens de coronapandemie. Niet alleen bieden de stadstuinen mensen de mogelijkheid om zelf groente en fruit te verbouwen, maar ook om in contact te komen met de rest van de buurt. Voor de prinses was dit een mooi initiatief om daadwerkelijk een kijkje te komen nemen. Bij de nominaties van de appeltjes van Oranje in Nederland had ze een gesprek met Cindy Eeman van deze buurtuinen. En ze heeft zelf bepaald hier een kijkje te komen nemen. Dat is natuurlijk interessant, want het Oranje Fonds steunt ook dit buurtproject. De prinses gaat hierna naar Bandabouw. Ze gaat naar Rif Sint-Marie en Hermanus, twee natuurgebieden die met elkaar verbonden zijn via een brug. Daar krijgt zij meer te horen over de opvang van watervogels en over de koralen in het gebied. De dag zal worden afgesloten met een diner bij de gouverneur van Curaçao, Lucille George Wout. Morgen zal ze naar Aruba gaan en neemt ze dus afscheid van haar geliefde eiland Curaçao. De aanleiding voor het bezoek van de prinses is een congres van de Dutch Caribbean Nature Alliance over manieren om de ecosystemen op de eilanden te herstellen. Dat vindt op Aruba plaats. De eerste paar dagen bezocht ze Curaçao, daarna gaat ze naar Aruba en op beide eilanden staan vooral natuur, milieu en sociaal-maatschappelijke initiatieven spelen een belangrijke rol tijdens haar bezoek. En zoals altijd zie je dat de koningin, ik zeg weer koningin, de prinses heel erg begaan is met de situatie van de mensen in de wijken. Wat wel opmerkelijk was tijdens dit bezoek is dat ze niet weten soms een beetje geïrriteerd te zijn over de pers. Dat was een Nederlandse fotograaf, erg dichtbij. En toen zei ze, meneer, alstublieft, kunt u wat verder naar achter gaan, want het is niet prettig om de hele tijd een camera in mijn gezicht te hebben. De prinses is 85 jaar oud, maar laat nog steeds van zich horen als ze iets niet zint. Het is een mooi bezoek en wij van Extra Journaal, zoals u bekend bent, met ons doen daar verslag van, vers van de pers. Hoe is het gegaan? Nou, eigenlijk superleuk. Het is heel gek, maar je voelt je dan een soort van heel speciaal omdat ze dan jou komt bezoeken. En ook wel weer leuk dat je ziet dat ze dat echt waardeert, het werk wat de buurt hier doet. Dus ja, ik denk meer als een succes. Goed zo. En jij, Koert? Ja, ik denk dat inderdaad, dit is inderdaad volgens mij mijn derde, vierde bezoek van het Koninklijke Huis die eigenlijk onze buurt bekomt. Dat betekent inderdaad, zoals Valeska zegt, dat er goede dingen gebeuren in de buurt. En dat iedereen hun steentje bijdraagt. En hier wat Cindy doet met de vrijwilligers, met de mensen van de buurt. Dat hebben we altijd ondersteund. Goed zo. En je ziet ook dat ze het interessant vindt. Hè? Het is niet eventjes 5 minuten en dan weer weggaan. Ze blijven wat langer. Ja, nou ze zijn net van, moeten we alweer weer weg. Dus, nee, maar weet je, eigenlijk is het bizar dat je dan in Nederland bent voor de appeltjes van Oranje voor het project. En ja, als je dan kijkt wie wint, dan snap je ook wel van de jongens zijn zo mooi en mooie projecten, groot projecten. Maar dat ze dan toch nog eraan denkt en hierheen wilt. Ja, een betere eer dan dat kan je niet hebben. Dus dat betekent wel dat we echt iets goeds doen. Nou ja, Dus dat is ik hoop in ieder geval dat het hoe zeg je dat, de spin-off ook wel dat dit blijft bestaan en dat we dan ook beter aandacht ook krijgen straks misschien van dat we ook gronden kunnen krijgen en dat het ook doorgaat. Want de duurzaamheid is gewoon enorm belangrijk, vind ik. Het Koninklijk Huis vindt het belangrijk, dus ja, dan moet Curaçao het natuurlijk ook belangrijk vinden met verdere hulp eigenlijk. Nee, ik denk dat heel veel mensen op Curaçao dat ook belangrijk vinden. Dus die hulp komt er inderdaad, maar wat Valeska zegt inderdaad, het heeft te maken met hoe ga je door. Dus als je terreinen hebt die je alleen maar 5 jaar kan gebruiken, dan moet je iets anders zoeken. Dus dat zijn de dingen die wij wel willen kijken van, met Cindy, van hoe kan je dat bereiken.
Nou ja, ik wens jullie heel veel succes. Dank je. En op naar het volgende bezoek van het Yes. Koninklijk Huis. Precies, dank je. Ik spat nog bijna van emotie. Ja, dit was fantastisch. We waren een maand geleden bij haar op bezoek voor de appeltjes van Oranje. En blijkbaar hebben we enthousiast genoeg verteld over ons project dat ze toch zelf wilden komen kijken. Dus ja, het was wat ik net vertelde ook. We doen gewoon wat we doen. En dat gewoon gezien wordt als iets heel bijzonders. Dat is voor ons Ja. fantastisch. En ze is ook echt geïnteresseerd hierin. Ja, ze is ook echt geïnteresseerd hierin. Het is natuurlijk een project wat heel veel dingen raakt. Hè. Het raakt een bepaalde behoefte uit de gemeenschap. Het raakt mensen die eenzaam thuis zitten. Het raakt jongeren die niks te doen hebben. Dus ja, het is een project wat in deze buurt heel veel impact heeft gemaakt. Goed zo. En het stekje dat de prinses gemaakt heeft, gaat dat nog haar naam krijgen of niet? Er gaan bomen worden geplant in haar naam. Die heeft ze zelf in de grond gezet. Dus daar gaan we zeker wel iets doen, ja. Goed zo. Ja. Maar het is belangrijk dat er aandacht voor is. De buurtuin vanuit Nederland is er, hè? Ook met de eerdere bezoeken, heel veel aandacht voor. Dat is ook goed voor Curaçao zelf, toch? Om te laten zien van dat dit een belangrijk project is. Ja, maar het laten zien dat het überhaupt kan. Ja. Toen ik hier aan begon, lachten ze me echt uit planten op Curaçao. Pff, gaan we echt niet doen. En als je ziet wat we allemaal voor elkaar hebben gekregen. Kilo's en kilo's aan voedsel uit kleine vierkante meters. Ja, dat kan. En hoe lang geleden ben je begonnen? We zijn begonnen in juli 2020. Dus we zijn 3,5 jaar bezig. Geïnspireerd door de situatie die toen ontstond door de coronapandemie. Precies dat. Het was begonnen, we waren voedselpakketten uit de supermarkt aan het uitdelen. We dachten, dit houden we niet vol. We moeten gewoon meer zelf gaan planten. En zodoende. Ja. Succes en een mooi Dankjewel. initiatief. Dankjewel. De Ferdinandstraat in Otrabanda neemt afscheid van prinses Beatrix. Het bezoek aan de buurtuinen hier in de straat is achter de rug. Er is een portret nog gemaakt met de vrijwilligers, met Kuurt Koop, Cindy Eemen van de buurtuinen. En ik denk dat het een geslaagd bezoek is geweest. De koningin nam, of de prinses, ik haal het altijd door de war, mijn excuus daarvoor. De prinses nam haar tijd, hielp ook met het maken van een stekje, van een nieuw plantje. Die zal dan wel worden vernoemd naar prinses Beatrix. Maar het was een geslaagd bezoek. En de mensen hier zijn al jaren hard aan het werk om te zorgen voor meer cohesie in de wijk. Buurtuin is daar één van de onderdelen van. En de prinses vond het belangrijk om het te bezoeken. Wij waren erbij aanwezig. De prinses stapt in de bus en ze gaat naar Sint-Willy-Broordes. En vandaag is de laatste dag van haar bezoek. Dit was Access Journaal. Bedankt voor het kijken. Morgen zijn we er weer met een reguliere uitzending. Ik hoop u dan weer te zien. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.